Die rappelboeren beleven je spannende tijden. Want deze dagen wordt duidelijk hoe het er werkelijk voor staat. Stadig gewoon beginnen ze rondom in Friesland met het dalm. Zo is het Seert Wilma van Waterswaard uiteindelijk zet met binnenheljen van zijn waardgieltjes. Een oud en liets in rappelras. Nou, zou wel zien, hij krijgt hem weer rondje rijden. Maar ja, deze waardgieltjes, daar ben je wel wat minder dan vorig jaar. Door de droogte, ja, is het toch net, ben ze liesbleun. En ja, ze zijn eigenlijk al heel vrij gauw deergegaan, zeg maar. Gewoon puur van de droogte. Die rappels eruit helje kon net jetter als nou. Nee, want we hadden andere dagen nogal wat rijen rond. Hier is andere dagen 90 mm val. Dus dat valt me neer dat we nu nog zo rooien, zeg maar. Maar het net vallen we hier heel anders in, of wie alles tegen. Nou, het wie al te laat. Het rijn hier jeder vallen, maar dan is meer opbrengst natuurlijk. Dat geldt nevens Wilman ook voor oren hier appelboeren. Ze is jou al waarschijnlijk misschien 30 tot 40% minder, zeg maar. Ja, we mij hier in dit gebied echt net bereinen. Dus dan ja, kies er echt voor de rest neer aan de wand. En wat zou het nou qua waar nog helemaal bedjerken kunnen? Nog steeds dat er nog meer rein komen zal. Dus dat mag net omhoog gaan. En al wordt de opbrengst dit hier minder, dan gaat de prijs ook wel weer omheen.